Kom maar, lopen. Like, blijven. Kom maar staan. Kom maar staan. 1, 2, 3, 4. Ja, ja, ja. Ja, camera. Dat ben ik, dat ben ik. Hij nog een keer? Kom nog een keer. Gaan we. Ja, nog een beetje verder. Doe maar. Ja, draai maar Kom maar op. laten zien hoe goed je het kan. Kom maar, Ola. Staan? Gaan we staan? Kom staan? Staan. Staan. Goed zo. Ja. Ja. 1, 2. Ja. Oh, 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 oh. Nog een klein stukje. Nog een klein stukje. Oh, oh. Nee, opnieuw. Nee, één keer helemaal. Like, poes hier. Like, poes hier. Like, hier. Yes. 1, 2, 3. Ja. Voorzichtig, voorzichtig. Ja, goed zo. Ja. Goed voor jou. Ga nog één. En nog een keer. Hij heeft de smaak gepakt, jij. Daar de dag van lopen. Ja. En dan over de drempel. Over de drempel. Ga maar staan. 1, 2, 1. Oeh, boem. Concentreren. Ja. 1, 2. Ja, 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 ja. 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 Goed zo. Nog een klein stukje. Ja. Ja. Goed zo voor jou.